De laatste Zeveraar vrijwillige vergadering van Schorsen is iemand die speciaal in Groot Gaansel is ongesteld om het een en ander te regelen. En dat dat nodig is, dat weet iedereen wel, zelfs de Usterij. En hij heeft er nog kijk op ook, want hij is nog maar kort bezig en hij haalt heel veel dingen in de gaten. En wij zo links en rechts hebben kunnen constateren, doorvan komt hij nou vandaag in deze vergadering verslag doen. Birren en Birrinnen, de politiek is terug op het Zeverenspodium. Want hier is niemand minder als de waornimmer. Afkapel! Ja, moest wel zelf terugkomen. Ik wou niet te klonen. Maar ik ga mee pek ook, hè. Want ik ga hier graag gaan staan als klokkenluier. Maar aangezien die in deze gemeente anoniem is... Ja, er is niemand iets aan, want de pauze nou al begonnen. Maar het was sowieso een jaar van weinig geluk. En nog minder fortuin. Het was echt zo'n hoepuf, joh. Een hoepuf. Vond jij ook niet, Joek? Zo een LPF, joh, zou ik maar zeggen. Lamballen, profiteren, voetzie. Ja, en die F, daar is een naam nog niet over de letters spreken, maar die F zelf kende maar 2 spreuken. En ik ken er veel meer, dat weet ik ook niet. Hè? Maar hij kende er maar 2. Vol is vol en dol op een hol. Ja, hij hield van golven. Maar een circus was het, hè. Jongen, als ik eraan terugdenk, krijg ik er nou nog de naam bij van. Nee, van die club doorzakt mijn Heinsbroek acht vanaf. Gisteren ging het niet zo van harte. Dan zullen jullie zeggen, ja, maar dat was landelijk. Maar hier lokaal ging het ook niet zo geweldig, hè. Nee, want Servé, c'est passé. Hans telt niet meer mee. En Ger is helemaal maar een GVD. En dan zitten ze in Den Haag wel opgescheept met Mat Herpen. Maar wij moeten het hiervoor doen met Mat Hijsen. Het is echt behalve. Ja, ze zitten hier op een rij, maar ik noem ze nou willekeurig even. Hè. Ik vat ze gewoon even Ed, Jozef en Joke. Hè. Zeg ik dat goed, hè? Ja, Ed, Jozef en Joke. Willekeurig, hè. Kijk, dat is leuk of gezellig op de tijd en gewoon biljarten. Dan gezamenlijk lekker vis eten. En na afloop met z'n allen flink. Dan worden jullie erboven, hè? En ik dacht in het begin nog met jokers. Dan kunnen wij hier in de Birrekoal ons voordeel mee doen. Hè? Het is per slotverrekening gek op birren en birrinnen. Nou, ja, maar dan moeten ze wel in een hok zitten. En zonder inspraak, knorren en vet worden.
Zo, dan hebben we de wekelijkse rubriek dierengeluiden ook weer gehad. En dan hebben we nog Willemine. Ze kijkt me nou starig hoor. Zeg maar, ik kan er niks aan doen. Met Willemine moet ik altijd, als ik die tegenkom, dan denk ik altijd terug aan die reclame van vroeger, van Witte Reus. Kende jullie ook nog wel, hè? Zo van, Willemine, Wassenberg, weet een beetje. En dus was er een probleem. Toen schink onze schenken trok. Wat zei ik? Toen schink het zinkend schip verliet. Ik vond trouwens wel een beetje overdreven van Gerre, hè? Kijk, maar die weten ook wel dat er voor deze gemeente niet rooskleurig uitziet. Maar hem nou mee aan het gasten hoor. Maar toen was gelukkig de commissaris, die door in het bos, die van voor veel verstand zit, kan niet veel voorgroeien, je kent hem wel. Die waren gelukkig zo slim een men te benoemen tot waarnemend burger van de Birrekoal en overige kernen, waarvan ik van sommigen nog steeds de naam en de strop niet krijg. Aangegaan. Vringervrouw is de naam. Ja, er zijn slimmers binnen, die vullen er mee. Vringervrouw dus. Alsjeblieft niet te verwarren met Mixermins of Hakselhans. En zeker niet met Mangelmans. Ik denk ik loop mijn eigen in Miroy inguldigen, per slotverrekening liggen door mijn roots. Dat is trouwens nou ook erover nadenken, zo wat enige wat er nou in Miroy ligt. Ja, behalve dan die omgewaaide aken op zelden zouden. Maar dan kun je die ook gezien. Oh, maar een voortje worden, zeg ik. Toen ik de eerste keer zag, toen dacht ik, zo hoor. De benen roepen zeker zijn kooiste stuurploeg hier langs gestuurd. Ja. Goed, ik kom dus in Miroy met de moerkool. Ik denk, daar zal de rode loper wel uit liggen. Voor de Nijenburger. Wat denkt het? Alleen maar judomatten. Ja, dan ben je in Miroy waar je zo kloor. Je kunt er tegenwoordig de dokter al niet meer gaan plogen, zoals ik dat vroeger deed. Ik denk dan maar mee door naar een brand. Het schoonste sportpark uit de Waai in Utrecht. Alleen miste ik er één ding. Een sporthal. Maar ik dacht, een wethouder die dat niet ziet, of erger nog, die het niet wil zien, dat is men eigenlijk een doorn in het oog. Maar gelukkig zag ik als goede waornimmer, ja onderschat het niet, hè, want ik heb niet voor niks 9 jaar op de Lomteers gezeten. Ik zag meteen dat ik door 2 vliegen in 1 klap kon slaan. De oude sporthal de Run is een beste dag voor het gehad, verdwijnt door de brand. En op die leeggekomen plaats van de Runweg kunnen ze een prachtig eigen windhuis bouwen. Een beter, maar vooral een goede kopperconstructie, die nog niet eens kunnen bedenken. Plus dat ook nog eens voordelig is voor de ambtenaar. Want op die ondergrond hebben er al veel leren zweten. Als het zowijd is, dames en heren van het college, ik wil het graag mee officieel komen openen. Goed, ik was door op de brand toch een beetje in de buurt, dus ik denk ik schiet even binnen de deur het oude loor naar mijn kleine vriend en ex-wethouder Hans. Hij maakte open en hij keek me toch zoer. Zo zoer. Ik zeg zo, bolde azijn. Ja, het ligt dicht bij elkaar, toch? Ik zeg, hij de nederlaag nog steeds niet verwerkt. Ik zeg, nee, dat doe ik het niet, maar ze hebben gewoon gezocht naar een hout een men te kunnen slaan. En ik weet nou voor welk hout. Thee of een hout. Ik zeg, Hans, je snapt er niks van, jongen. Het is gewoon zo geweest. Willemien heeft tijdens die collegevorming
natuurlijk die verrakte noodhakker weer omgehad. Ik zeg aan die jou, gewoon over de kop gezien. Ik zeg, bovendien moet je niet zeuren, want ik hou van te vergewaars. Gelukkig zijn in de liefde betekent meestal ongeluk in het, dat zei ik, de politiek. Goed, toen ben ik vandoor het zo'n beetje achterlangs deur, via het afbraakven. Helemaal naar het andere eind van het dorp gereden. Ik denk gewoon even bij onze nieuwe prins op bezoek. Sommigen zeggen dat het een perengoeien is. Zelf meende hij nog dat hij te vroeg geplukt was. Beetje groen nog. Maar ja, ik weet het niet. Hij wil nogal veel, hè. Volgens mij had hij in één en hetzelfde jaar en jeugdprins en grote prins geweest. Ik heb alleen maar eigenlijk tegen hem gezegd en gevraagd, jaloers als ik ben, waarom jij? Ik kan toch ook aardig goed zingen. Goed, toen ben ik mijn voor zijn eigen leven via de Hoogstroot teruggereden. Even naar de lokale omroep, waar in spoedcrisisvergadering bijeen. Ik zeg zo, ik ben blij dat ik jullie eens allemaal zie. Want heuren doe ik tegenwoordig verrekte weinig. Ja, lokaal 7. Ik ben er sinds kort achter voor die 7 verste. Dat is het aantal uren in de maand dat ze nog 8 uitzetten. Ik zeg tegen chef, ik zeg, ja, vroeger lieten jullie het slop. En toen zat er nooit in. En nou weer wordt er een andere naam en nu zit er geregeld in. Ja, zegt chef, ik heb gelijk, ik weet wat je bedoelt, maar het ging van het jaar ook weer helemaal de smid, helemaal de mist in zit die. Ja, chef wordt een beetje dyslectisch, hè. Hij zei, maar eigenlijk had ik daar van te ver op mijn vergulde klompen al om willen komen zitten. Hij zei, en je hebt het gezien, de verschalen en schand, maar ze uiteindelijk toch wijs. Goed, om een dag vol te maken, ben ik nog even van de Sassenheimse weg naar het nieuwe industrieterrein wezen kijken. Kijk, ik weet niet hoe het kent, maar bij auto's heb ik altijd zoiets, dan denk ik altijd aan een smeerput. Bij auto's. Maar door rook ik meer een beerput. En al wat er tot nog toe gesmeerd is met die onderolie. Snap je? Ik ga door eigenlijk 3 dingen heel snel in de gaten. Ten eerste, of gebouwd helemaal niet. Of ten tweede, gebouwd in alle gaatje van heb ik bij jou door. Van licht klassiek tot hypermodern en van spotgoedkoop en aardslelk tot peperduur. En toen ik even over de akkers achterom gereden was, dacht ik ten derde, we moeten als gemeente toch veel doen om die verschrikkelijke toei van de vergrensven een klein beetje uit de oog te onttrekken. Nou zullen jullie denken, als je hier zo bezig ziet van, oh, dat is handig, een beetje waornimmer spullen. Dat is ook handig hoor, vroeg ik dan zo'n mans, maar het kan ook wel eens stressig zijn hoor. Dat moet je niet onderschatten. Van de week nog word ik om 4 uur gebeld. Ja, u het goed. Om 4 uur, 's middags. Hangt er een of de andere een idioot aan de andere kant van de lijn. Zeg, Sjors, nou niet op. Ik zeg nu, even niet. Ja, daar verschiet ik er niet van. Verschiet er zelf nog wat van. Dat ben je van mij niet gewend, hè. Nee, eigenlijk had ik ook liever een andere reclame gedaan. Die van Peugeot. Kennen jullie ook wel, die jonge knaap, zo'n Indiaas type die.
knalt dan met zijn wagen eerst platsboem door tegen de muur met de voorkant en dan in zijn achteren en dan achterkant tegen de muur. Ja, ik veel liever gedaan, maar ja. Toen kwam de wiegman. En die zei, je kunt doen wat je wilt, maar er komt hier in den hart geen olifant binnen. Ik heb hem zo eens van onderen tot boven staan te bekijken en gevraagd, hoezo niet binnenkomen. Goed mensen, ik ben straks begonnen met de LPF en ik wil er ook graag mee eindigen. Maar dan wel met ons eigen LPF. Want voordat wij ooit van Fortuin gehoord hadden, speelden die hier al samen onder in een hoed. Lips, Poppelaars, Verre, LPF. Ik noemde altijd de huisartsencommunie. Het grootste nadeel van die praktijk vind ik, je belt naar de hoed, maar je komt meestal niet meer als de raad. En om in kledingtermen te blijven, doorvroegen ze dan ook nog het hemd van het lijf. Als dat zo doorgaat, komt er nog eens een dag, dan moet de maar bij jou voor een loket zien. En zo zie je mensen, veranderingen zijn niet altijd verbetering. Toch zullen de dingen al blijven veranderen, ook hier in de Birrekoal. En daarom wil ik haar voor jullie zingen, balken veranderd. Op accordeon, Berry Straathof. Zie ze nog verbeeld, al die kleine winkeltjes, kocht er mijn snoepgoed voor een portebeltjes, maar ze zijn voort verdwenen, ons dorp liet een veer. Och ik weet wel, de welvaart, maar toch niet het sfeer. Ik mis zo'n akkers met zomers het korn, en dat ik hier als kind is ooit ben geboren. Balken gevraagd, geef het dan maar toe. Het tij valt niet te keren, waar ik er ook aan doe. Allebei uw meulens weg is dan nou niet zo. Als ze zo graag nog jaren. En hoe een dorpspits kunt nooit meer terug. Want ben de gevallen, dan vergeten zo vlug. Balken gevraagd, geef het nou maar toe. Kon ik het hij maar keren, maar ik weet niet hoe. Jouw donkerbruin kroegen, ik heb hier er ooit zat, maar ze zitten op slot, er een tijd voort gehad. En voor eens zo rondfabriek en de brouwerij, ook ik weet wel, de welvaart, maar het stemt me niet blij. Met zo zandwegen en ook de karrensport, en dat ik hier zo schend mijn jeugd heb verloren. Balken gevraagd, geef het dan maar toe. Tij valt niet te keer, wakker over u. Allebei uw meulens weg is dan nou niet zo. Als ze zo gaven nog jaren. En hoe een dorpspits komt nooit meer terug. Want ben de gevallen, dan vergeten zo vlug. Balken gevraagd, geef het nou maar toe. Kon ik het hij waarderen, maar ik weet niet hoe.
het hij maar eten, maar ik weet niet hoe. Mari, u kunt inderdaad verrekkers zingen. We hebben het liedje Balkum veranderd, verbleken mijn zangkwaliteiten. En Mari, na 6 jaar weg geweest te zijn, is het wat mij betreft hoe een buurt nog van ouderwets hoog en scherp niveau. En dat is prettig om te horen. Wat betreft uw sollicitatie als prins, gezien uw formaat ook jeugdprins zou kunnen. Ik zal het aan de opper doorgeven, voor als je nog een waornimmer zoekt. Mari, bedankt voor uw schoon gezeven en ook Berry, bedankt voor jouw schoon spel. Ik heb voor jullie allebei ook wel. Mari, dat is een zoethouwertje, dan doet er deze week niet alles beter verzinnen. En een durm, binnen en weer in. En een godsgruwelijk grote Joekel van Birrekoal. En nog een keer. En voor de laatste keer. Mari en Berry, bedankt. We zijn alweer toe aan de pauze. We schorsen onze vergadering in de oude rotzaal even voor een klein half uurtje. Maar we moeten wel op tijd terug zijn, anders mist het begin. Tot straks.